Een spontane inzamelingsactie van Esther Leistra en Janneke Rauweda uit Dokkum voor de opvang van Afghaanse vluchtelingen in Nederland eindigt uiteindelijk in Zeist. Op haar oproep begin deze week om gwot in te zamelen, waar het massaal reageren. En er kwamen verskaten gwot binnen. Ja, het is echt van alles. Hele veel kleding voor volwassenen, voor man, vrouwen. Maar vooral bennenspul. Heel veel bennenkleding, babykleding. Maar ook pampers, luiers, draagzakken, bennenwijn. Noem maar op. Ze komen eigenlijk maar niks. Dus eigenlijk ze kunnen eigenlijk alles broeken. Het wordt nu natuurlijk wel een beetje duidelijk van waar echt behoefte aan is. Maar ja, wij hebben eigenlijk gewoon alles verzameld. En stel we komen daar en ze zeggen we hoeven het echt net. Dan zwaar wij dat het gewoon bij nog een kringloop terugkomt. Ik ga snijden een oproep op Facebook plaatst. Samen met Janneke. We doen eigenlijk een beetje te gaan. Overal reacties van mensen. Natuurlijk super mooi om te zien. En toen we zijn eerst van we zamelen het de hele week in. Op een gegeven moment zijn we van nee, we doen gewoon toch alleen echt mandje. Want we jaren dat ze het echt nodig gingen. Dus nou ja, we dachten, nou brengen we het gelijk 10 het joen hinnen. Toen kwam mandje te joen het bericht dus dat Zoutkamp vol ziet. Toen zijn we oké, hoe moeten we dit hebben? Want is het tuin stiet vol, is huis stiet vol, is de garage stiet vol met spul. Dus toen hebben we heel goed nagedacht, hoe krijgen we dit spul voort? We hebben met COA bellen, Rede Cruis hebben bellen, gemeentes hebben bellen. En uiteindelijk kwamen we op het bericht van, dat ze in Zeist samenwerken met een kringloopwinkel en het Rede Cruis. En daar is het best wel goed coördineerd al jaar. Dus Janneke had contact met hun gewoon. Die had ik zijn, we komen met hele volle spul. Is er ruimte voor? Want we komen natuurlijk helemaal uit Dokkum naar Zeist. Dus dat is best een onderneming. Dat wie uitdaging nummer 2. Wij hier dus nou eindelijk een locatie weer regeld. Maar ja, dat spul moet inderdaad vervierd worden. Ik ga juist hele volle bedrijven bellen, maar dat werkt nog lastig, want alle busjes rieden op het dik. Ik dacht, laat ik eens naar Kalmsvegen bellen. En zo zitten we in deze bus. Die krijgen we helemaal gratis mee. Dus dat is echt super. Dus dat vind ik echt super mooi om te zien dat mensen niks aan mij helpen uit de regio. Ja, ik zei kreeg nog tegen Janneke, ik ga inderdaad wel echt zin in het moment dat het gewoon voort is uit onze tuin, uit onze garage. Het is natuurlijk echt wel heel mooi om te zien hè, dat mensen zoveel spul inleveren. En dat ben ik de andere dagen heel even vergeten, want ik zie dus echt van oké, hoe komt dit, hoe mat dit? En iedereen zei echt van, hoe mat je hem dat ha? Maar ja, ik zei, het komt goed, we zoeken een oplossing. En we ben ik heel blij dat het straks gewoon te plak is. Want dat is uiteindelijk het doel. En ook dat de mensen het naar huis bracht, dat is het doel om het te krijgen bij de Afghaanse vluchtelingen die het zo het nodig hebben. Klaar!